En wij hebben samen een bedrijf. Ik ben Lucas Maassen. En dat zijn de Sens. Maar even dank. De helft van jullie hebben ook in de klas. De andere helft niet. Ik ga zo meteen even laten zien wat we doen. En daarna hebben we een opdracht voor jullie. Die heeft Tijn nog verzonnen. Wat we ook graag willen is dat iedereen zich voorstelt. En jullie al bedacht. Je zou het fijn vinden als je ook zegt of je een huisdier hebt. Misschien een dieet. Nee? Wat voor dier is het? Oké. Dus of je wil zeggen hoe je heet en of je een huisdier hebt. En wat voor huisdier het is. Oké? Wil jij het? Oké. Ik ga je wat dingen laten zien van ons bedrijf en een beetje hoe we erop gekomen zijn. Voor sommige mensen, of eigenlijk voor de helft, is het al een beetje gesneden koek, want ik heb het al een beetje laten zien in de les. Maar daarna komt er een opdracht. Dit heb ik gemaakt als afstudeerproject op de Design Academy. En ja, wat het eigenlijk zijn stoelen. Alleen die kunnen zelf zitten. Niet allemaal, maar sommige wel. Dus eigenlijk hebben ze de functie die ze eigenlijk die hebben ze eigenlijk zelf ingevuld. Snap je? Dus ze zitten zelf. Zijn stoelen die zelf kunnen zitten. Ik heb nog meer stoelen gemaakt. Van als ze kunnen zitten, dan kunnen ze ook andere dingen. En hier doen ze yoga. Dus, maar ook moeilijke dingen. En eigenlijk bij die grote, daar kun je ook echt op zitten. Want bij die stoelen die op elkaar zitten, daar kun je niet meer op zitten, want die stoelen. Dus die hebben eigenlijk geen functie meer. En die hiervoor ook, die zijn ook een beetje, ik denk, is een tafel of wat is eigenlijk de functie. Eigenlijk kun je ook wel een beetje aan zien dat het me eigenlijk niet zoveel uitmaakt, of dat je op de stoel kan zitten. Hier nog één, kun je wel op zitten, maar die is heel klein, die kun je niet zien. Het is een nanostoel. Dus die is met nanotechnologie gemaakt. En die is zo klein dat je hem niet kan zien. Dus hij zit hier, een heel klein plaatje, zo'n buisje. Dit is ongeveer als dit de woestijn is, dan is die stoel ongeveer net zo groot als een fiets in die woestijn. Zo groot is die. Dus je kan hem echt niet zien. Je kan hem niet zien met dit microscoop, alleen maar met een elektronenmicroscoop. Dus, nou ja, het is een beetje de vraag van, is het er eigenlijk wel, als je het niet kan zien. Maar ja, het is er wel. Dus, het is een beetje tegenovergesteld van allerlei 3D-renders die je tegenwoordig ziet. Waarvan je denkt, oh dat is echt, maar dan is het niet echt. Die kun je niet zien, maar is wel echt. Dus een andere stoel is een stoel die kan zingen en praten. Dus eigenlijk die functie is ook een beetje veranderd. En ik wil je eigenlijk laten zien die dingen omdat ik eigenlijk altijd dingen maak waarvan ik er maar één maak. Zo'n nanostoel vond ik heel duur, of die zittende stoelen, dat is eigenlijk ook een soort beeld, meer dan eigenlijk een productieproces. En ik werd daar een beetje ontlukt van omdat ik toch ontwerper ben. En eigenlijk als ontwerper wil je ook spullen fabriceren. Dus wat ik eigenlijk wilde was een fabriek beginnen. Waar ik dan, waar echt spul in, materiaal in komt en dat er dan producten uitkwamen. Maar wat ik eigenlijk helemaal niet wilde was dit soort tafereelen, dus een soort Japanse of een Chinese mega-industrie waar alles door kinderen gemaakt wordt en dat soort dingen. Maar ik wil eigenlijk zo heel lokaal blijven. Dus hier heb ik een plaatje van een klompenmaker. Die dan zo met de hand een apparaatje zo zijn klompen maakt. En ook wel, omdat ik denk dat ook wel in de hele ontwerpwereld is ook wel een soort stroming gaande die heel erg gaat over het zelf fabriceren. En dan is dat wel vaak met 3D-printers of allerlei andere apparaten die nieuw zijn. Dit is ook van Dirk van der Kooi, ik weet niet of iemand dit kent. Dat is eigenlijk een grote 3D-printer die stoelen print van oude koelkasten. Dus hij heeft dan in zo'n robot en die, dus ook een soort, hij kan dat hier doen in Europa, zoals in Nederland, heeft hij zo zijn eigen fabriek. En wat ik eigenlijk dacht van, ik wil eigenlijk wel heel erg dicht bij mezelf blijven, zo, bij het produceren van mijn dingen. En ik dacht, hoe kan ik het nou zo dicht mogelijk bij mezelf houden? En dat was eigenlijk door samen te gaan werken met mijn kinderen. Ik dacht, het is wel leuk om een familiebedrijf te beginnen. En het is ook wel interessant om de grens af te tasten van, wanneer wordt het kinderarbeid? Want het is natuurlijk heel erg is kinderarbeid. Maar aan de andere kant is het ook een hele grote historie van familiebedrijven
Dus eigenlijk door ook te werken met de kinderen is het ook een soort reactie op kinderarbeid. Of eigenlijk, het is ook, wat we eigenlijk proberen is eigenlijk een beetje de concurrentie aan te gaan met de Aziatische markt. Dus daar werken heel veel kinderen. Er wordt alles heel goedkoop gemaakt. En ik dacht, ja, wat nou als wij ook doen, met ons familiebedrijf. Dus toen ben ik naar uit gaan zoeken van, is het eigenlijk mogelijk? Mag het eigenlijk wel dat de jongens bij mij komen werken? Dus toen daar heb ik uitgezocht. Dus kinderen die mogen werken, 3 uur per week. En dat is eigenlijk voor acteurs. Dus ze mogen performances uitvoeren. Dus kinderen in films of toneelstukken, die mogen, er zijn allerlei regels aan, maar die mogen 3 uur per week werken. Dus ik heb daar een vrijstelling van aangevraagd. En we hebben arbeidscontracten gemaakt in overleg. Van hoe gaan we dat nou doen? Dus we hebben afgesproken, ja, hier staat eigenlijk nog dat ze elke dinsdag werken, maar het is nou elke vrijdag geworden. Dat maakt niet zoveel uit. Maar ze werken elke vrijdag 3 uur per week in onze fabriek. En dan ga ik ze ophalen uit school en dan ontwerpen we meubels. Maar wat ze vooral ook doen is het schilderen van meubels. Dat staat ook in. Ze zijn eigenlijk onze meubelschilder. En ze hebben ook vakantiedagen, vakantietoeslag. En ze krijgen 1 euro per geschilderd meubel. Hoewel het nou eigenlijk alweer anders wordt, omdat we ook kleinere dingen hebben en we hebben hele grote dingen. Dus het wordt steeds, dat past ook een beetje aan. Dus dit is het contract. Wat wij ook proberen te doen is zo economisch mogelijk te werken. Dus we dachten, ja, dus als we nou met kinderen werken die eigenlijk heel goedkoop zijn, dan moeten wij ook met soort materiaal werken dat heel goedkoop is. Dus we hebben eigenlijk het goedkoopste hout van de hetzelfde, dat is gewoon geschaafd vuurhout. Dat gebruiken we. En om het nog sneller te maken is onze regel dat hout alleen maar afgekort mag worden in de lengte. Dus we mag alleen maar zo'n stuk afzagen en daar wordt alles op ontworpen. Zo zullen we wel zien. Wat wel een belangrijk ding is denk ik, sowieso voor iedereen en voor alles, is dat je gebruik moet maken van je eigen kracht. En de eigen kracht van ons is, en zeker van hun, is dat ze nog kinderen zijn. Dus dat ze eigenlijk motorisch nog niet super ontwikkeld zijn. Dus wat ze eigenlijk doen is een beetje kieberen af en toe. Omdat het zo moeilijk is om iets heel netjes te doen. Ze doen natuurlijk wel zo netjes mogelijk, maar ze kieberen ook een beetje. Dus dat proberen we ook gebruik van te maken. Dus dit is een voorbeeld. Er zijn stoelen die we maken. Ze zijn allemaal van latjes gemaakt die afgekort zijn. Het is allemaal in elkaar niet gelijnd. En zij schilderen. Wat ook een ding is dat we steeds regeltjes verzinnen bij elk meubelstuk over hoe ze geverfd worden. Want omdat ze maar 3 uur per week kunnen werken, moeten ze eigenlijk wel een soort productiesnelheid hebben. Anders dan kun je natuurlijk nooit concurreren met de Aziatische markt. Dus voor dit geval hebben ze ongeveer 10 minuten per stoel om te verven. Dus ze beginnen bovenaan. Ze halen het eigenlijk nooit tot het einde. Dit is een bureautje. Met spiegels. En die spiegels ook, die heb ik net iets te hoog gehangen. Dus dat ze er eigenlijk net niet helemaal bij kunnen. Dus daardoor krijg je ook heel duidelijk dat verschil te zien tussen wat wel en wat niet geverfd is. En daardoor krijg je eigenlijk die knoeirand een beetje te zien. Dat is een filmpje. Ja, dus wat we doen is eigenlijk, we maken meubels, maar we doen ook live performances. Dus we kunnen ons ook inhuren en dan komen we een showtje weggeven. Onze eerste live performance was geboekt in Milaan. En daar waren we super blij om natuurlijk, dat we daar naartoe konden gaan. Alleen één avond vonden we voor Rak Maartens en arm en konden we niet gaan. Maar we hebben het daarna gewoon even gedaan. Wat doen jullie dan tijdens een workshop? Dit dan schilderen. Ja. Dus behalve het schilderen ontwerpen ze ook. Proberen ook te kijken van wat voor nieuwe dingen zouden we kunnen verzinnen. Bijvoorbeeld een klok. Wie had deze ook weer gemaakt? En dan, dit is dan eigenlijk het eindresultaat. Of in ieder geval een van de klokken. Dus ze maken eigenlijk ook soort dingen.
we jullie met z'n allen een huis zouden laten ontwerpen. En dan niet huis, maar alle spullen erin. Dus dan is het Lucasmaatsinstance hout, oftewel huis. En we hadden gedacht dat we groepjes gaan maken, dus eigenlijk 4 groepjes. Dat 1 groepje meubels kan maken voor de woonkamer, 1 groepje meubels kan maken voor de keuken, of misschien ook een keuken. 1 groepje voor de studeerkamer, dus een bureau, een kast of dat soort dingen, of misschien een lamp. En een groepje voor de slaapkamer. Er zijn wel bepaalde regels. Dus je mag hout alleen korter maken in de lengte. Less is more, dus eigenlijk hoe minder hout hoe beter, want dat is goedkoper. En je moet de regels maken voor het verven, dus waar begin je, hoe lang mag je erover doen, zodat je wel binnen de esthetiek blijft. Ja, en er moet natuurlijk iets moois worden, dat is ook wel belangrijk. Dat is een echte regel. Nou ja, ik had er nog niet bij gezegd dat het 1 op 10 moet zijn. Maar je mag er wel een beetje mee smokkelen. Zo. Dus we hebben natuurlijk maar niet zo heel lang om dingen te maken. Maar ongeveer 1 op 10, dus dat alles wel een beetje dezelfde verhouding is. Zijn er vragen? Aan mij vragen. Krijgen jullie ook echt betaald doen? Ja. Ja. Ook nog een zakgeld? Dan vraag ik niet over de financiën. Ja, Wat vind je zelf het mooiste wat jullie al gemaakt hebben? klok. Echt klok, het mooiste, ja. Heel. Het is ook net nieuw, dus Ja. de klok is ver van de grens. Ja. Meer vragen? Ja, wat vinden jullie van de spullen die je maakt? Zou je zelf een stoel in je huis willen laten? Ja. Ja? Vind je dat ja, vind je dat ook, ja, het wordt een beetje gezien als kunst. Het is wel kunst, het is niet kunst. Wat vinden jullie er zelf van? Vind je het kunst of vind je het een product? Kunst. Dus nu is dat een moeilijke vraag. Maar vind je stoel, is het gewoon in je huis of is het kunst? Stoel die in je huis staat. Ja, toch? Maar we maken wel gewoon een product. Dat is wel de bedoeling. Maar het zit natuurlijk altijd een beetje op de grens, denk ik. Mag ik even vragen? Misschien is het ook goed om te zeggen, dus wij begeleiden met z'n 4 het proces, dus als je zo meteen vragen hebt, kun je ook aan hun stellen. En we doen ook een beoordeling. En de beoordeling bestaat er eigenlijk uit dat we uitkiezen wie nou eigenlijk de mooiste kamer gemaakt heeft. En dat beslissen zij. Dus voor esthetische overwegingen moet je hun niet doen.